Gebruik jij drugs? Ben je... Ja, weet ik niet. Je ziet... Ik ging hier op de voorste rij zitten. Ja? Nou, en dan, wat voor vraag zou je nou aan me gaan stellen voor deze hand? Deze had je niet verwacht. Maar had je andere vragen al voorbereid? Want hoe lang ben je al bezig met deze show? Wat had jij verwacht dat ik zou vragen, bijvoorbeeld? Zo de standaard van, hey, zijn jullie stelletje? En dat soort dingen. Nee, ja. Ja, eerder ja. Dan. Maar je wil niet delen of je drugs gebruikt? Want dat is gewoon een ja. Dit is nu gewoon een ja, weet je? Iedereen weet het al. Dat jij kabouterpost bij je hebt, maar... Nee, dat is wel... Weet u van uw zoon of hij al drugs heeft gebruikt? Je denkt het niet? Ik denk het ook niet. Hij was de enige van jullie drie die snapte wat kabouterpos was. Dus ja. Ik weet dat ik ben niet heel goed met drugs. Omdat ik kan dat heel moeilijk inschatten, man. Ik ben echt zo... Daaraan probeer je het altijd met kwartjes. Dat is een tip voor jou. Dus ben jong, kwartjes. Gewoon altijd kwartjes doen. Ik had nooit gedacht dat ik na de basisschool nog dit soort breuken moest doen. Dat doe ik alleen maar met drugs. Gewoon kwartjes. Ik heb wel een keer een hele pil genomen. En toen werkte het even niet. En toen ging het festivalterrein op. En toen dacht ik, nou, ik neem er nog eentje. En alle clichés zijn waar eigenlijk toch. Die worden heel erg emotioneel. Ik was helemaal blij. Toen kwam ik een vriend tegen van de basisschool. Heel lang niet gezien. Helemaal geknuffeld. Zo, ik weet nog dat ik met jou ging voetballen. En kan ik me helemaal herinneren. Toen moesten we een keer een penalty nemen. En toen zei ik dat jij mocht nemen. En toen schoot ik. En dan wilde ik altijd tegen je zeggen. En soms word ik midden in de nacht wakker. En denk ik, waarom heb ik dat jou aangedaan? En daarna gewoon echt 2 uur lang alleen maar zo met elkaar lopen dansen. Totdat de drugs waren uitgewerkt. En ik merkte dat die vriend was gewoon een gele kliko. Maar toen ben ik overstappen gewoon kwartjes. Mijn jeugd doet het ook niet eens. Lachen als zo. Jeugd sowieso, de jeugd is best wel volwassener geworden. Is best wel... Ik hoorde laatst een 15-jarig meisje die zei zo... Ja, kan gewoon. Want mijn vriend en ik hebben een open relatie. Dat is gewoon fucking 15 jaar. Mijn vriend en ik hebben een open relatie. Dus ik zeg tegen haar, nou, dat kan best wel zo wezen. Maar ik denk niet dat ons grootste probleem is. Dus trek gewoon je kleren aan en vertel het tegen niemand. Nou, ja, nu ben ik dus vader, dus dat is...